Erik en Truiken were on flight MH17 and crashed. Het was net of er een steen omhoog viel, of misschien wel erger. The village of Oud-Ader, where the couple came from, was in deep mourning. Er hing een soort van vacuüm, er hing een ijzige stilte waarin je de pijn voelde. How did the inhabitants cope with this drama? Het moeten missen van Erik en Truiken, dat blijft onverteerbaar. War has come into Oud-Ader, mourning after MH17. Available now on Video On Demand.